In deze loods worden skippen onderhouden, restaureerd en kleermaken om de veert weer in te gaan. Maar de stichting wil nog meer doen. Omdat deze loods waar we nu in staan eigenlijk is een oude deurenloods, een oude werkloods en is eigenlijk op. En deze loods willen we geschikt gaan maken om ook mensen te ontvangen, om een expositieruimte in te richten en om inderdaad ook wat gereedschappen en zo hier neer te leggen. Het moet een naarstek moertingsplak worden en dus krijgt het centrum een soort type van de buurtbewoners. De plan lezen er al zo'n 4 jaar, maar met de subsidie van het Waardfonds kan er eindelijk stappen gezet worden. Nu gaat het echt gebeuren. Dus dat vinden we wel een beetje spannend. Maar we hebben echt wel mensen om ons heen verzameld. Dus we gaan er wel van uit dat we zo meteen, los kunnen. En dat we voor de toekomst ook voor bezoekers, fietsers, mensen die hier langs varen, wandelaars, ook een mooie plek kunnen zijn waar ze koffie kunnen halen, waar ze even een plasje kunnen doen en waar ze inderdaad op onze expositie ook het een en ander aan informatie kunnen ophalen over deze prachtige locatie. Ja, het Waardfonds ondersteunt allerlei projecten en ook allerlei thema's. En een daarvan is ook het onderhouden van cultureel erfgoed en ook bevorderen van toerisme. En het project Het Ziel richt zich daar heel erg op. En ja, de verzilting, dat is een groot probleem aan het worden en misschien hier en daar al aan de orde bij de agrarische sector. En dit project richt zich op hoe om te gaan met verzilting in de landbouw.